2021 was geen gemakkelijk jaar. En daarom wil ik iedereen bedanken. Want ondanks corona, lockdowns en een demissionaire regering ging het werk wel gewoon door. Dag en nacht. Dus dank aan al die onmisbare werkers in de vitale sectoren en de cruciale beroepen. Maar ook dank aan al die andere werkers in de fabrieken, op kantoren, thuis, in de winkels en op de bouwplaats, op straat en op het land, op de wagen en op de trein, de papa's en de mama's, de opa's en de oma's en alle mantelzorgers. We hebben jullie volgend jaar weer keihard nodig, want we zullen het weer allemaal zelf moeten doen. En dus moeten we ook een beetje voor onszelf zorgen. De FNV staat dan naast je. Sluit je aan en doe mee. Samen staan we nog sterker. Ik wens jullie allemaal een ontzettend gezond, sterk en strijdvaardig 2022. FNV, samen voor elkaar.